Welkom bij Repair IT Now. Onze missie is minder e-waste in Nederland. Samen met onze klanten bouwen we aan een circulaire economie. Hoe kunnen wij jou helpen? Wij bieden services aan voor bedrijven waarin wij IT-apparaten repareren, recyclen en refurbishen. Daarnaast zorgen wij voor gecertificeerde datavernietiging, zodat jouw gegevens veilig blijven. Met meer dan 10 jaar ervaring staan wij klaar om jouw betrouwbare partner te worden.